zijn vorig jaar zijn we in het nieuwe kantoor getrokken en we hebben deze loft gevonden. Het is wel een grappig verhaal ook. Het past er ook heel goed bij tweedehands.be, want het is namelijk een oude drukkerij. En die is helemaal verbouwd en een nieuw leven gegeven. Maar eigenlijk ben je dus ook met het gebouw van print naar digitaal gegaan. Nou, dat past natuurlijk perfect bij een internetbedrijf als het onze. We zijn hier ingetrokken en het was toen volledig leeg. Want we hadden toen al het idee om de inrichting 100% bij elkaar te gaan zoeken via tweedehands.be. En we hebben enkel een klapstoeltje hadden we staan. We hadden onze laptops en toen zijn we maar beginnen met zoeken. Dus op de website, alles wat we nodig hadden op dat moment, hebben we bij elkaar gezocht. Dus dat gaat van, eerste aankoop was trouwens de koffiemachine. Want zonder koffie wordt er niet gewerkt natuurlijk. Dus dat was de allereerste aankoop. En verder hebben we ook alles, alles is aangeschaft via tweedehands.be. Dus dat gaat van wat er aan de muur hangt, tot de computers, tot de stoelen, de koffietassen. Alles komt van tweedehands. Verder, dat heeft ongeveer 3 maanden in beslag genomen. En het was dus in het begin een beetje oncomfortabel, want leeg. Maar inmiddels ziet het er heel mooi en stijlvol en cool uit. Waarom hebben we die keus gemaakt om de hele inrichting via tweedehands te doen? Eigenlijk 3 redenen. Allereerst wouden we toch echt handelen volgens het principe practice what you preach. We hebben nu eenmaal een website waar allemaal spullen op te koop staan. Dus het zou eigenlijk onzin zijn geweest om naar een IKEA te gaan of naar een kantoorwinkel om daar de volledige inrichting te gaan regelen. Terwijl je zoveel mooie spullen op je eigen site hebt staan. Dus dat was de eerste reden. De tweede reden was dat we zijn een website. Dus je ziet per definitie eigenlijk heb je heel weinig persoonlijk contact met je bezoekers. Die zitten achter hun scherm en het leek ons een heel leuk idee om op deze manier ook in contact te komen met onze bezoekers. Want we zijn namelijk ook echt al die spullen die hier staan, die zijn we persoonlijk op gaan halen door het hele land heen. We zijn van Oostende gegaan tot aan Antwerpen, tot aan Luik, tot aan de Franse grens. We zijn op bijna 100 plekken geweest. En zo hebben we ook heel veel gesprekken gehad met al onze bezoekers. Dus daar hebben we ook echt de tijd voor genomen. We hebben veel gebabbeld met die mensen. We hebben ook heel veel nieuwe ideeën gekregen. Want het was ook het moment om natuurlijk te horen wat ze van je website vinden en wat er eventueel beter kan. Dus dat was een hele goede leermoment voor ons. En derde reden is dat wij laten nu gewoon zien dat je met spullen die je op tweedehands.be vindt, dat je daar een hele mooie inrichting mee kan maken die ook duurzaam is, die heel stijlvol is en cool en die stukken goedkoper is dan wanneer je dat allemaal nieuw gaat kopen.